Al 50 jaar bouwt Fons Schobbers aan zijn collectie kunstwerken, waarin hij altijd de grenzen opzoekt. Wat zijn die grenzen? Hanneke bezocht het museum van Bommel van Dam en nam een kijkje bij de tentoonstelling Tango met werken van de Venlose kunstenaar. Het is fantastisch gewoon dat je de gelegenheid krijgt, dus dat je hier gewoon iets kunt laten zien. Nou, eigenlijk is deze tentoonstelling ontstaan omdat Fons een belangrijke kunstenaar is uit deze regio en een podium verdient. Toevallig kwam alles eigenlijk heel mooi samen, omdat Fons niet alleen 75 jaar is, maar ook 50 jaar kunstenaarschap viert. En als grote soort van herkenningspunt en object dat we gekozen hebben om deze tentoonstelling mee in te luiden, is het vijfjarig bestaan van de tango. En deze tentoonstelling heet dan ook Tango Fons Schobbers in beeld. En is eigenlijk een solo tentoonstelling van vooral het beeldend werk van Fons. Fons, dans je de tango? Ja, maar nooit alleen. Dat kan ook niet alleen. Samen met je vrouw? Ja. In het beeldentango, daar zit beweging in. Dat herken ik ook in jouw hele beeldentaal. Hoe ben je tot deze abstracte, flamboyante en toch heel subtiele beeldentaal gekomen? Nou ja, eigenlijk dat je hebt zoveel in je kop zitten en je bent eigenlijk zoveel persoonlijkheden of gedachten heb je, dat je eigenlijk probeert gewoon alle kanten van jezelf te laten zien. Of tenminste in een beeld, dus dat je dus verrassend bent, dat je de indruk hebt, ik heb dat gezien. En als je het even draait, dan is het weer anders. En eigenlijk is dat die interactie die je maakt om steeds verrast te zijn om een beeld te kunnen bekijken. Ik word in een verhaal gezogen wat ik niet ken. Het is hetzelfde als je een boek leest. En op het eind kan het zo zijn dus dat van een boek te zeggen van nou, dat is een interessant boek. En zo kan het ook zo zijn dus dat je een interessant beeld kunt hebben. Ja, kan het ook zo zijn dat je een niet interessant beeld maakt en dat je denkt, die weg ga ik niet bewandelen? Dan heb ik het al of doorgezaagd of heb ik het laten vallen. En misschien doordat ik het laat vallen vind ik een brok die zeggen van goh, dat kun je niet bedenken, die pak je op en dan heb je je beeld. Wij kennen jou natuurlijk ook van het beeld de Sphinx. Waar een barst in kwam, deed dat iets met jou? Ja, op dat moment natuurlijk, toen die boor erin ging, was dat natuurlijk gewoon toch wel een moment. Maar door die Sphinx is de tango ontstaan. Dus uiteindelijk gewoon de hinkstapsprong is er iets ontstaan wat nog monumentaler en steviger is voor de stad Venlo. Na aanloop van deze tentoonstelling zijn we veel in gesprek geweest, veel op bezoek geweest in zijn studio. En dan zie je hoe Fons omgaat met het materiaal, hoe hij zich omringt door allemaal die verschillende materialen die hier zo meteen ook door de toeschouwer en de bezoeker mooi gezien kunnen worden. Dat is heel noemenswaardig.